Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 15 juni. Op het moment natuurlijk dat het erom gaat, op het moment dat het om je leefomgeving gaat, dan laten wij Zeeuw van ons horen. Hier op de slogrens staan wij nu samen. Nieuwe kerncentrales, een waterstoffabriek, een ammoniakterminal en een uitbreiding van het hoogspanningsstation. Het is een greep uit de plannen waarvoor het Sloegebied het toneel vormt. Maar het is te veel, vinden verschillende milieuorganisaties. Want als de industrie blijft groeien, heeft dat een grote impact op de leefomgeving van de dorpen hieromheen. En daarom vormden ze vandaag een menselijke keten, precies op de grens van de industrie en de natuur. Op het moment dat deze grens wordt overschreden, dan is er feitelijk geen grens meer tussen de industrie en de bewoonde wereld. Dus dan is het natuurlijk de vrees voor ons Zeeuwen dat die industrie van die haven steeds verder en verder zal oprukken. En dan is natuurlijk ook de vraag voor de toekomst van de bewoners van Borselen en de dorpen, is het hier nog wel woonbaar straks? Dat al die nieuwe plannen binnen de grenzen van het Sloegebied moeten blijven, is ook onderdeel van het Borselse voorwaardenpakket voor nieuwe kerncentrales. Maar de organisaties zijn bang dat het Rijk die niet serieus genoeg neemt. We zien met de huidige plannen die het landelijke kabinet, of beoogd kabinet, maar ook het vorige kabinet had, dat het toch het idee is om in dit gebied, dit stuk natuur eigenlijk te gaan bouwen. Terwijl er een hele duidelijke afspraak was, deze sloeggrens, deze bomen, dit is de grens, wij gaan niet verder de industrie van de Vlissingse haven laten oprekken. En daarom zeiden ze vandaag tegen het Rijk tot hier en niet verder. Je oude kinderfiets inleveren voor het goede doel. Dat kon vandaag in Terneuzen. Daar werden fietsen ingezameld voor gezinnen die zelf geen geld hebben om er een te kopen. Dat is geweldig. Ja. Het is bijzonder dat wij als stichting elk jaar meer kinderen moeten helpen. We houden dat natuurlijk bij en elk jaar zijn er toch weer meer dan dat we zelf zouden verwachten. Het stijgt en het stijgt nog elk jaar, dus blijkbaar is er heel veel verborgen armoede in Zeeland en in Zeeuws-Vlaanderen. Ik zag de actie in het advertentieblad en we hadden nog een fietsje over van onze jongste zoon. En die kun je te koop zetten, maar ik dacht voor het goede doel breng ik hem gewoon naar hier. En ik dacht van er is vast wel een sportieveling bij die deze fiets heel goed kan gebruiken. Dus we hebben ze opgepoetst, de banden opgepompt, even gesmeerd en En nu staan we hier. Wat vindt u van de actie? Hartstikke mooi. Dat zouden meer mensen moeten doen, denk ik. Want er zullen heus wel veel kinderen zijn die een fiets kunnen gebruiken, denk ik. En die er geen geld voor hebben. Er werden vandaag in totaal 13 fietsen ingeleverd. Een aantal bewoners uit Serenoek hebben het beheer van het hertenkamp overgenomen van de gemeente Borselen. En dat is uniek in Zeeland. Er zijn een petitie gestart, dus langs de huizen en met de handtekeningen naar de gemeente gaan. En dat is heel positief ontvangen door de gemeente. Met het resultaat dat een aantal weken geleden officieel een contract is getekend met de gemeente. René doet het samen met zijn buurvrouw Elina Jansen, maar ze worden door het volledige dorp gesteund. Op papier doen we het met z'n tweeën, omdat ik 2 man moeten tekenen voor zoiets om dat in beheer te nemen. Maar verder zijn er een heleboel mensen in de wijk, in het dorp, die aangegeven hebben op het moment dat er wat te doen is, alsjeblieft, bel ons. Maar we vinden het hartstikke leuk. Ze zijn naast de zorg voor de dieren ook verantwoordelijk voor het onderhoud van het hertenkamp. De stal, die heeft onderhoud nodig. Dus die is nu ook inderdaad toe aan een keer een schilderbeurt. De omheining, het stalletje, het gras rondom de omheining zullen we bij moeten gaan houden. Ja, dat klopt. En daarnaast hebben ze ook andere plannen. Het wordt groter. Niet alleen voor herten, omdat we ook wat andere klein vee willen hebben. Een dwergheidje, een schaapje. En wie weet er nog meer, dat weten we nog niet. En er wordt een drinkput gegraven. Ook voor de biodiversiteit. Dus salamanders, weidevogels, noem maar op. Proberen een aantrekkingskracht voor te hebben. Voetbalclub GBC Vlissingen is vanmiddag gepromoveerd naar de 3e klasse. De Wogense ploeg nam het op neutraal terrein in Halsteren op tegen Meerkerk. En GBC komt dan aan een half uur aan de leiding via een hoekschop. De bal wordt uiteindelijk binnengetikt door Marshall Edwards. Goed dus op weg naar promotie. Want nog voor de rust wordt het ook 2-0. GBC wordt daarbij een handje geholpen door Meerkerk. Want de bal wordt hier in eigen doel gewerkt door Joshua Dikichi. 2-0 is ook halverwege de stand en dan lijkt de promotie wel heel dichtbij. Maar Meerkerk komt terug in de wedstrijd 20 minuten voor tijd.
Een afstandsschot van Jury van Blanke zorgt voor de aansluitingstreffer. Dat betekent dat het voor GPC nog heel spannend gaat worden in dat resterende kwartier. Mooi afstandsschot van Van Blanke. Dan gaat het dan toch nog mis voor GPC. Want Meerkerk krijgt 4 minuten na de 2-1 uitgelezen kans op de gelijkmaker via een strafschop. Raak geschoten, opnieuw is het Van Blanke die scoort. En 2-2, dat blijft het ook tot in de laatste minuut. Maar dan 120e speelminuut, vrije trap voor GPC en dan in de scrimmage binnengewerkt. Odes Richardson met de 3-2. Geen kans gehad in de verlenging, maar dan toch nog raak. Wordt er hier afgefloten door de scheidsrechter. En dat betekent dat GPC de finale van de na-competitie wint. En een jaar na de degradatie terugpromoveert naar de 3e klasse. Een lage drukgebied boven het Verenigd Koninkrijk zorgt vandaag voor onstuimig weer. Het waait hard en er trekken af en toe pittige buien over, maar gelukkig was er tussendoor ook ruimte voor de zon. Vanavond en vannacht blijft de buiigheid op het programma staan en het koelt af naar zo'n 11 graden met nog steeds die matige tot vrij krachtige zuidwestenwind. Voor morgen zit er ten opzichte van vandaag weinig verandering in het weerbeeld. Het lage drukgebied boven het Verenigd Koninkrijk blijft op zijn plek en daarmee blijven ook die buienlijnen onze kant op komen. Morgen lijkt de kans op onweer dan ook iets groter. Het wordt 17 tot 19 graden met een matige zuidwestenwind. Dan de vooruitzichten. Maandagochtend lijkt droog te verlopen, maar in de middag ontstaan er weer op grote schaal pittige buien. En ook op dinsdag verwacht ik veel regen. Woensdag slechts een enkele bui en dan is de temperatuur met 21 tot 22 graden eindelijk ook weer waar deze in de tweede helft van juni hoort te zijn. En dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus heel graag tot zo.